This is the energy vibration lezen voor de Ophiuchus Sun, Moon en Rising Sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de terugkomst. En de year hebben jullie de dieren energy van de mouse en de crocodile. Oké? De mouse en de crocodile. Oké, dus die energies van de mouse is een aarde element. Jullie zijn vuur. De energy vibration van this hair, it is lucht. Now the crocodile is a water energy. And what this does is that you name on the energy from the crocodile. Whatever the energy is, you name the positive energies from the rat. And what is the positive energy from the rat? The rat positive energy. Maar van de crocodile is zo het is. Je blijft even stil en je wachten. Maar je hebt je plan en je zit je plan om te doen. Oké? Dus je mag allebei van die energies gebruiken. This is an earth energy. This is a water energy. Oké? Nou, we gaan even nog verder. What come up this year for jullie Ophiuchus, and this is a practical year. Je eindigt hier zeer goed, is dat we zien de energie van balance. Whatever the issue and the situatie is, ik zie de energie van balance en een nieuw offer come in. Whatever the issue and the situatie dat is gespeeld, balance komt binnen. En whatever dat is gespeeld, ik zie de situatie waar je heeft best wel balance in je leven en je brengt balance in je leven in this year. Daar is een offer van helpen van je te balanceren whatever the issue and the situatie is. Als we bekijken de maand van januari, it is een water energy. Daar is wat conflicts in de maand van januari, maar ik zie best wel een positieve oplossing, oké? Dus in januari kom je in met een conflict en je krijgt een oplossing hiervan, oké? Dus whatever the issue is en de situatie, je krijgt best wel een oplossing hiervoor, omdat je gaat even realiseren dat de balance en de conflict blijft daaruit met de conflict. En de tweede, en met de conflict, daar is conflict met anderen, beoordeling, conflict met anderen. Vrede komt daar boven water, omdat vrede is hier. Dus whatever the issue en de situatie is met de conflict in januari, ik zie dat vrede komt op de eind januari, gaat in februari, oké? Dan hebben wij de energy van de hangman en nog water energy in de maand van februari. En dit heeft mee te maken met je kinderen. Ik zie dat sommige van jullie willen een oplossing voor je kinderen. Je wil rust even hebben om een situatie even te balanceren voor u en je kind. Als het niet je kind is, je innerlijke kind. Dat in februari is zoiets als, ja, ik voel me niet mezelf. En ik wil even rust om mezelf te vinden. En dat soort van ding is hier. Dus dat is best wel goed, oké? Dan hebben wij de energy in maart. Maart is een krachtige, positieve maand voor jullie. Het is een vuur-energy. En ik zie dat je bent gewoon voluit jezelf aan het klaarmaken voor iets. Dus je bent voluit jezelf aan het klaarmaken waar je zit, bepaalde dingen klaar te maken. En je krijgt een nieuw uitnodiging met een issue en een situatie. Dus whatever the issue en de situatie that is a play, ik zie de energie van de klaarmaken. Als we bekijken de energie van april, ik zie mensen help je. Mensen in de macht help je, whatever the issue en de situatie is. Mensen in de macht help je. Dat was geheim gehouden tegen jou. En ik zie dat mensen gaat je nou helpen om een situatie even out to balance. En dus
is best wel good, okay? Dan hebben wij een positive month. Een positive month. Ik zie de eind van de issue met een kleine meisje. Dus sommige van jullie hadden een issue op de workfloor. Ik zie dat in de maand van mei deze resolution with deze person is best wel out. Ik zie dat daar was, so it says, there was a meisje op de workfloor dat have some deceptive situatie. Ik zie ook een eind dat een kind dat was sick krijgt een nieuwe start, okay? Dus een kind dat was sick krijgt een nieuwe start. Whatever the issue en de situatie is, een kind dat was sick krijgt een nieuwe start, okay? Dus dit is positief. Dan zie ik liefde, dat jullie gaat op vakantie en je gaat een liefde in het buitenland gaan ontmoeten. En dit is best wel goed. Dus het hoeft niet in het buitenland, maar het kan iemand die is van buitenland afkomst of iemand die is basically out en onder cultuur of dat soort ding. Maar het is een ziel van. Het is your soulmate, oké? En dit is best wel goed. Als we gaan even verder, ik zie een issue. Sommige van jullie was wacht op een break. Uiteindelijk, de break is hier. Dat hangt vanaf wat zit in de break en wie je bent. Maar daar kunnen some oneerlijke situatie dat was gebeurd. En nou eindelijk, ik zie wel balance komt binnen. Whatever the issue en de situatie is. Ik zie best wel dat balance komt binnen. Dus je krijgt een bericht van iemand dat gaat aan jou vertellen dat een issue of een situatie dat je hebt gespeeld met. Balance komt best wel binnen, oké? Ik zie de eind tot de geheim dat was gehouden. Whatever the issue en de situatie is. Ik zie een eind tot de geheim dat was gehouden. Een zeer deceptive geheim dat is gespeeld. En I've gecreëerd. Daar was this issue met jaloezie, leugens, bedriegen. Dat is gespeeld. En ik zie nou een eind is gekomen tot this deceptive situatie. Dat is gebeurd. Victory en succes met de issue met een huis. Whatever the issue is en situatie, ik zie victory, victorious, successful over een huissituatie of een situatie op de werk. Oké, ik ken voor sommige van jullie van huis of van work. Maar whatever that is, the deceptiveness that there was, ik zie een victorious, successful outcomes met deze issue en deze situatie, om de waarheid is boven water gekomen. This is the month of September is een van je gelukste maand. En je gaat deze situatie winnen en overkomen. En dit is best wel goed. Dan als we gaan even verder. Ik zie de energie van een organisatie. Een groep van mensen kan op de workfloor. Dat sommige van jullie besloten om de contract weg te gaan. Dus sommige van jullie vrouw besloten dat je gaat weg van een organisatie. Je besloten dat je wil op zoek naar iets beter. Dus ik zie heel veel van jullie vrouw besloten in de maand van oktober dat je gaat weg van een organisatie. Ik zie verdriet, maar je denkt het is tijd. Misschien sommige van jullie gaat op pensioen of dat soort van ding. Dus het hangt vanaf hoe dat is gespeeld. Ik zie dat soort van issue. Komt best wel uit, oké? Dan zien wij een situatie, een transition. En je moet best wel beslissen. Een eind naar een collega op je werk. Dus ik zie dat sommige van jullie moet beslissen in de maand van oktober. Over een collega op je werk, oké? Je gaat best wel... het heeft mee te maken met je collega op je werk. Dus whatever it is. Ik zie dat misschien niet je vriendin of zo. Note een vriendin op de workfloor. Want als die moet uit, die wordt pissed off met jou. En ik zie dat sommige van jullie moeten beslissen over een collega gaan maken.
En ja, dat is de issue en de situatie dat is gespeeld in de maand van november. Ik zie transition en jullie moeten beslissingen gaan maken omdat transition komt binnen. Oké. Now, this is zeer positief. De eind van de conflict en jullie wordt gewonnen. Voor sommigen van jullie. De eind van een conflict en jullie zijn gewonnen. Whatever the issue en de situatie is, ik zie eind van de conflict en jullie hebben gewonnen. Ik zie fast success that come in voor sommigen van jullie. Dus sommigen van jullie fast success, whatever that is gespeeld, whatever that is getransponeerd, fast success come in voor sommigen van jullie. En this is zeer, zeer positief. Dus positive alignment van energy that come up. The conflict is over voor jullie. And the energy that come out is the energy from the sun. The success twice is here for jullie. Whatever the issue, whatever the situation that is gespeeld, success is here twice for jullie. En whatever that is gespeeld en getransformeerd, ik zie dat jullie wordt succesvol uitkomen out of een situatie. En je wordt succesvol in je leven, oké? Dus positief. Dan hebben wij confrontatie. En deze energy met confrontatie is dat sommige van jullie je teken iemand in je huis. En dames en heren, ik moet even tegen jullie zeggen. Laat de persoon, hou vast aan de persoon, dat hij blijft daar tot de politie komen, oké? Want als u dat niet doet, omdat confrontatie, obviously, iemand ging naar huis en ze zag iemand in zijn huis. Dames en heren, in 2012, iemand is ook in mijn huis geweest. Die had mijn sleutel gekopieerd en in mijn huis geweest. En dames en heren, ik moet zeggen tegen jou, ik word nooit meer veilig gevoel. Oké? Nooit meer veilig gevoel. En het is niet makkelijk om dat even te verwerken. En ik ga het aan jullie vertellen. Want vanaf 2012, dat is wanneer ik word niet meer veilig en ik voel mezelf niet meer veilig vanwege wat is gebeurd. Oké? Ik moet voor mijzelf bepaalde veiligheidssituatie even gaan doen om de rust, de innerlijke rust terug te vinden dat ik voel me veilig in mijn huis. Oké? En ik was in de Verenigde Staten en ik woon gewoon in het... eerst was ik met mijn familie, maar ik ben iemand... ik hou van gewoon in mijn eigen ruim om te zijn, weet je. En ik was daar met mijn family hier. Maar dan, ik was met mijn nichtje. En ik hou van rust, omdat ik moet de video's doen. En mijn nichtje loopt altijd door de video's. Of ze zit met mij om te praten of zo. En ik denk, nee. Ik moet mijn eigen apartment. En ik vind ze fijn, maar wat ze niet snapt is dat ik doe mijn video's online. En soms wil ze met me praten. En ik zit mijn video's om te doen of ze komt in de kamer en ze zitten rond te lopen. En ik denk, hey, ik moet mijn video's even doen, weet je. Dus ik moet rust hebben. Ja, ik moet even rust hebben. Dus ik ging op mijn eentje. En ja, normaal in de Verenigde Staten, daar zijn verschillende soorten, hoe zeg je dat nou? Verschillende soorten apartment complex, oké? En ja, je moet aanmelden voor je binnenkomen, oké? En die is connect met je telefoon. Dus als ik niet de hekken open, je kan niet binnenkomen. Zo heb ik geleefd. En ook als ik ben bij de rest van de familie, daar zijn mannen in de huis. En daar is in iedere huis security. Want
toen mijn moeder eerst vanuit de Verenigde Staten, ze komt naar Nederland, ze zei, oh my god, oh my god. En ik zeg, mam, wat is het? En ze gaat, ja, daar is geen veiligheid. Hoe doen jullie dat? En ja, ze had wel gelijk, weet je wel. En ze zegt, oké, je moet de veiligheidssysteem. Ik zeg, mam, dit is Nederlands niet. En ze zegt, nee, never. En mijn moeder had wel gelijk. Omdat in 2012 iemand dat besloten te kopiëren in mijn huis is geweest. Dus, dames en heren, ik ga het eigenlijk oprecht tegen jullie zeggen. Het is geen pretje, oké? Omdat je voelt je nooit veilig. En niemand snapt dat, weet je. Niemand snapt dat, omdat... Kijk, je hebt mensen in je huis komen en ze hebben zijn eigen energy. Je weet niet wat ze hebben gedaan, in je eten gegaan en dat soort van dingen. En ik vind dat gewoon disrespectful. Ik denk dat als mensen, mensen moeten gewoon op je klop op je de doorbel. En dan, ja. En ik zal zeggen, als iemand vreemd komt naar je door, je pakt je sloten, je gaat buiten en je staat even voor. En je spreekt met de persoon. Laat niet zulke mensen in je huis, omdat je weet niet. Tijd wordt veranderd dan 20, 25 jaar geleden, dames en heren. Oké? En als ik had gezien, want ik heb... Het was gewoon vreselijk. Ik moet alles uit mijn huis, omdat ik ben iemand, ik voel onder de mensen energy. En ik weet iedere keer, en ik dacht, mijn zoon was hier. Hij ging terug naar de Verenigde Staten. En ik woon alleen. En ik voel raar. Ik denk, nee, iets klopt niet in mijn huis. En ik denk, dit is even raar. En mijn partner kwam over, like, 1 keer in de week. En hij ging even boven in mijn wc. En toen zegt hij, hey, wie was hier? Ik zeg, ja, ik weet het niet. En mijn partner, en dat is wat ik hou van de Nederlandse moeder. Die trainen ze, die mannenkinderen, om de toilet even naar beneden te zetten als ze plassen. Dus hij weet, hij was daar niet. Ik was daar niet. Ik sta op, ik ging douchen. Altijd je toilet moet dik. Is feng shui. Ik bring positive energy. En heel veel mensen weten dat niet. Altijd je toilet, alle toilet moet altijd dik. Omdat het balanceert de energy in je huis. Is feng shui. Ga eens even Google. En hij zegt, schat, een man was in the house. Ik zei, kom net binnen. Wat bedoel je, een man was in the house? Hij zegt, ja, een man was in the house. Ik zei, wat bedoel je? En ik ging even boven. Ja, iemand was in the house. En dat is het met mensen, dames en heren. Als iemand access je huis, die uit de plas, die moeten echt plassen, omdat een dief, oké, luister. Deze zijn kleine dingen over diefte. Mensen die zijn diefde, die plassen heel veel, of die moeten gaan poepen, of die vallen in slaap. En daarom meestal van inbrakers wordt opgepakt vanwege ze laatste DNA, vanwege door die heeft gewoon geplast in mijn toilet, laat ze de haar van ze private part on mijn toilet. Nou, ik ben een vrouw, dus ik hoef niet de rem van de toilet op te zetten. En laat ze haar daarop. En zo had ik geweten dat er was een man dat was in mijn huis. En dat iemand was in mijn huis. Dus, dames en heren, ik probeer hier mijn veiligheid om terug te vinden. Echt waar. Ik moet een alarm op mijn huis zetten. En ik ging naar de Verenigde Staten. En ik woon in gewoon een veiligheid flat. Waar je kan niet binnenkomen als iemand jou niet inlaten. Zo verschrikkelijk het is. En dat is nu 2012, 2007 jaar. En ik heb nog steeds last. Ook als ik ben in mijn huis, ik zet de veiligheid op.
Serieus. Dus dames en heren, als je confronteert iemand in je huis, zorg dat ze de tijd doen. Ik hou van jullie. Neem een voorbeeld van mij. En Samuel is hier om een nieuw beginning aan jullie te geven. Dus Samuel is echt hier om een nieuw beginning om te geven. En dit is best wel goed. Positive alignment van energy. Nieuw beginning. Kom binnen voor jullie Ophiuchus. Dames en heren, ik ga het even zeggen namens Tot volgende keer.